Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Blij Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Was sweet konaini ina datra uso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van ouro, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na un sorbo. No hornot lo, tambri pinu srefi, una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ja, minister, goedemorgen. Mijn collega's en ik hadden het net erover dat er bij de Wakai-pompen er een zaak speelt. Misschien kunt u wat opheldering geven. Ik heb begrepen dat dus niet alles daar in orde is. Heeft u een update voor ons wat dat betreft? Wel, sinds gistermiddag is alles op schema. 2 weken geleden waren we begonnen met het opstarten van de pompen. Die eerder een servicebeurten hadden gehad. We waren bezig alle kanalen weer vol te gooien met water. En wachten op de dag van 1 september. Maar ondertussen was er een vertraging in levering van brandstof. Waar er vorige week niet op tijd brandstof geleverd is geworden. Maar het is nu allemaal in orde. De boot heeft gisteren geleverd. 3 pompen zijn in werking. Dus dat doen we.
En wat betreft die kwestie van de rijstboeren, alles was goed gekomen. Welk traject wordt er nu gevolgd? Want we hebben begrepen dat een bepaalde dus ook wat problemen hadden met de oogsten. Met oogsten is mij niet bekend. Maar wat ik wel weet is dat iedereen heeft kunnen afoogsten. Minister, met betrekking tot runderen die gehaald zouden worden naar Suriname, er moesten nog enkele zaken in orde gemaakt worden om die runderen op te vangen. Hoe staat het met dat proces? Is dat proces helemaal afgerond? Wat zijn de updates? Je hebt het over de runderen? Ja, vanuit Brazilië. Een groep ondernemers hebben zich aangemeld. En we zijn al 2 maanden zeker in gesprek met elkaar. Die het initiatief van de overheid willen overnemen. Omdat zij veel breder gaan dan wat we eerder van plan waren. Wij hebben meer gemikt op de melkdieren. En zij zeggen nee, ze willen melkdieren en slachtdieren gemengd met een kleine herkouders. En het zijn grotere bedrijven die ook het kapitaal hebben. En we zeiden oké, prima, dat lijkt me een veel handigere oplossing. Maar de quarantaineruimte blijft onder beheer van LVV. Dat nu al praktisch afgerond is. Ze zijn ondertussen al geweest naar Brazilië. Ze hebben hun verkenningen gedaan en zijn teruggekeerd. Ik heb gisteren echt van ze gehad dat ze nu die informatie met mij willen delen. Dus we moeten even kijken of eind deze week of in komende week zitten met elkaar. Want ik denk dat via hun het veel efficiënter is werken dan via de overheid, laat ik het even zo stellen. Het was al een probleem om aan een boot te komen. We moeten een kleine boot hebben die een paar honderd beesten kunnen handelen één keer. Want Brazilië heeft meer boten die groter zijn, meer dan 1000 beesten kunnen herbergen. Dat is allemaal duur. Maar ze hebben eentje gevonden, dus daarom willen ze nu met mij praten. En ik denk dat ik met hun in zee ga. Ondertussen hebben ze zich gebundeld. De kleinere boeren, de grotere boeren zijn nou prima, precies. Dat is de weg waar ik op wil. En dan nemen ze een belangrijk deel van de hoofdpijn van de overheid weg. Dus maar die gaan komen, want het is een heel serieus onderwerp. En als we kijken naar de ontwikkelingen rond de rundervee, u sprak ook, er moesten quarantaineruimtes komen, er moesten initiatieven genomen worden om deze beesten op te vangen, voordat ze dus verplaatst werden naar de verschillende locaties. Hoe staat het daarmee? Gaat de regering daarin investeren of doen de ondernemers dat ook? Nou, het is voor 75% al geïnvesteerd daarin. Er is een terrein van 40 hectare beschikbaar gesteld met direct stoop in Saramaka. Het moet een beetje geïsoleerd zijn. Hetgeen al ontbost is. Stallen staan er al, het is maar even kwestie van afbouwen. En de klus staat er. Wat dat deel zijn we rond. Qua protocollen met Brazilië zijn we rond. En nu is het alleen maar de uitvoering. Ik zeg van, jullie komen op tijd, pak jullie het op, dan kunnen we doorgaan. Er is ook een wetgeving vorig jaar, als ik me niet vergis, aangenomen in de Nationale Assemblée met betrekking tot dit geval over de TV. Moet de wetgeving dan weer bekeken worden of is de wetgeving goed zoals het nu is? De wetgeving is goed zoals het nu is. Ja, dat is met de zaak van de Doxburg. Bent u bekend daarmee en het ministerie bemoeit is daarmee? U haalt een hele oude zaak aan. Ja. En voor ons is het al afgedaan als ministerie. Zij zijn nu in een rechtsproces met firma Kempelaan, waar LV totaal geen